En het liek het een slaggenhaaienjacht, want de eerste haai wordt hier opmetten. De viskers liek wel te liets voor een merkje en is juist er al vangen als bijvangst door een garnalenvisker. En kreeg die bijvangst, maakt de garnalenviskers extra geschikt voor dit onderzoek. Nou, de laatste jaar vangen wij een stuk of 4, 5 in een week. Dus, en dat zagen we eigenlijk amper. In die jaren daarvoor is het eigenlijk sporadisch dat we een haai vangen, zeg maar. Er wordt al meer. Er wordt alles ondien om nog een vast en groter exemplaar aan boord te krijgen. We visken tussen het Amelon en Schiermonnikoog in het zeegat. Maar het bloot bij wat lietsgoed en garnalen. Het minnewaar eerder deze week is spulbrekkers is de garnalenviskers. Ze hadden nog even de tijd om een haai te vangen, want het onderzoek door het mogelijk wel 10 hier. In die tijd moet er een antwoord van worden op een aantal vragen. Nou, we willen weten wat er onder water gebeurt met de haaien. We krijgen van garnalenvissers te horen dat ze regelmatig haaien aantreffen tussen de garnalen. En we willen weten of die aantallen aan het groeien zijn, welke soorten het zijn, of het mannetjes of vrouwtjes zijn. En uiteindelijk willen we weten wat ze komen doen in de Waddenzee. Ook de deelnemende viskers willen weten waarom zij de laatste jaren zo volle haaien in de netten hebben. Maar er is nog een reden. Ik vind het heel belangrijk dat we met elkaar aan tafel zitten. En elkaar niet met de borden bijl te lijf gaan. En probeer, kijk, wij kunnen hier ook weer wat van leren. Maar 2 garnalenviskers ben je er nog net. Als het heel kind moet er nog een paar bij. Maar hij heeft ook Wieringers benaderd en het Terschellingen. Dus, en heb je eigenlijk zo'n breed beeld bij de Waddenkust langs, Terschelling, Lauwersoog en Den Oever. En dan krijg je een beeld van het hele spul.